Emotionele afhankelijkheid is een verslaving. Het is het onvermogen dat we hebben om een relatie te beëindigen die niet goed voor ons is. We raken verslaafd aan een persoon. Degene die aan afhankelijkheid lijdt, weet dat deze relatie niet goed voor hem is. Maar hij of zij is bang om er een einde aan te maken. Maar hoe kom je dan uit zo'n relatie? Let op. Word bewust. Begrijp dat je afhankelijk bent. Zet je aan tot actie. Ga weg van die persoon en onderhoud 0 contact. 0. Niets. Vraag je ondersteuningsnetwerk om hulp. Maar wie zijn dat dan? Onze familie, onze vrienden, die mensen die je volledig vertrouwt. Vermijd zelfbedrog. Stop met denken dat het niet zo erg was. Stop met denken dat jouw liefde die persoon kan veranderen. Het is niet jouw verantwoordelijkheid om iemand te veranderen. Je enige verantwoordelijkheid ben jij en niemand anders. Versterk je eigen waarde. Doe activiteiten waar je je goed bij voelt en herpak jezelf als je ergens hebt opgegeven. Stel gezonde grenzen. Leer nee te zeggen zonder je er schuldig over te voelen. Ga tijd aan jezelf besteden. Stop met leven door de ogen van iemand anders. Stop met jezelf in stukken te breken om anderen bij elkaar te houden. Begin om in jou te investeren. Geloof me, het is je beste zaak. Gewoon. Weet je?